De eerste bijzondere visklift is tiisdeitemoarn pleatst in Gietsjerk. Bij het natuurgebied de Bouwenpet kunnen de visken nou van de ene naar de andere kant komen. Dit vergroot het leefgebied van de visken, maar had ook andere functies. Met deze zwarte ton, deze vislift, gaan wij het leefgebied van vissen vergroten. Met ruim 100 hectare. We heffen eigenlijk een barrière op tussen de boezem, zoals dat heet, en het water hieromheen, de grote wielen en de Bouwenpet. Ja, dat is heel goed nieuws voor de vissen, maar ook heel goed nieuws voor de waterkwaliteit. En dat is de eerste van dit soort vispassage in Friesland. Dat is wel heel bijzonder. We hebben wel meer vispassages gerealiseerd in Friesland, maar dit is een hele speciale. Dit is een zogenaamde slimme vislift met een boel techniek er ook in, met een camera en een lokstroom. En die gaat er allemaal gegevens voor ons verzamelen waar wij heel veel over kunnen leren. In die ton gebeurt echt van alles. Uiteindelijk zullen we zeggen, we creëren een waterstroom, waardoor dat de vis weet welke richting dat hij op moet zwemmen. Dat gaat aan de hand van de lokstroom. Dus we weten natuurlijk al jaren dat de visstand alleen maar teruggaat. En nou, door de vislift worden zulke soort gebieden weer bereikbaar voor de vis, waardoor de visstand weer verbetert. En of er meer viskliften in Friesland komen, dat wacht het wetenschap nog even aan. We gaan eens even kijken hoe dit nu bevalt. Dus we gaan dit nu eerst eens uitproberen en de data beoordelen die we hieruit krijgen. Maar als dat heel goed is, zouden we best kunnen overwegen om op een andere plek ooit nog eens zo'n vislift te plaatsen.